niet verschillen. Verlangen naar hetzelfde. Om tot zichzelf te komen. Gedachten zullen toch en kalmer en helen en gevoelens weer een melding. Een nieuwe melding vinden. Een lieve droom het plagelijk was, waar mensen zat We zijn inderdaad samengestroomd op deze mooie zonnige zondag 11 mei hier in Ede. Ik wens ons een mooie morgen en ik roep u, ik heet u van harte welkom. Gaat u zitten. En ik doe dat ook voor alle thuiskijkers. Toen wij er net in de spreekkamer zaten, zag ik dat er al meer dan 200 waren aangesloten die naar deze dienst aan het kijken zijn. En ik hoop ook echt, en wij hopen ook echt, dat u zich verbonden voelt met ons, met deze gemeenschap. Wij zullen er alles aan doen. Nou, er is muziek, er is zang. Wat kan er nog misgaan? Niks. Niks? Nee. U ziet naast mij staan, voor velen bekend, hè, als je uit Ede komt, Mieke Onderstal, voorganger van deze mooie gemeenschap. Al geruime tijd geestelijk verzorger. Ze heeft een onderwijsachtergrond, heeft lang in het onderwijs gewerkt. En sinds, ik denk een week of 4 zijn wij aan elkaar gekoppeld. Om deze eredienst aan elkaar, een setje. Een setje. Ja. Is dat leuk? Om deze eredienst vorm te geven. En wat ik heb gemerkt is toegankelijk. Bij de tijd. Bij de tijd. En ook een heel warm mens. Een warme persoonlijkheid waarbij je echt even mee kan lopen. Of zij even met jou mee kan lopen of mee kan reizen. Hè. U heeft de titel van de weekbrief gezien. En ik hoop ook het daarvan uit te dragen dat die verbinding in ieder geval tussen ons tot stand is gekomen. Zeker. Nou, dat is ook zo. Een maand op reis met iemand die je helemaal niet kent. Ja, ik kende hem wel zo van gezicht, ik had hem wel zien lopen, maar voor de rest. En dan ga je op reis. En ik ben wel eens een keertje met zo'n groepsreis mee geweest. Hè? En dan is het altijd die eerste tijd altijd een beetje aftasten. Maar dat was met hem niet. Het was gelijk vertrouwd. Op een of andere manier was het vertrouwd. En ook, ik moet ontzettend met hem lachen. Ja, dat vind ik altijd heel prettig. Gewoon eventjes, dan zeg je wat en dan zegt hij even iets terug. Maar dat je samen met elkaar op reis kunt gaan. En niet alleen op reis meelopen, maar dat je je gewoon veilig en dat je verbinding met elkaar voelt. En dat is natuurlijk iets heel waardevols. Hij vertelt, dat gaat hij zo meteen waarschijnlijk ook vertellen, over zijn kinderen. Hij heeft 3 zonen. Hij vertelt over zijn kinderen. Daar mag ik niet zoveel over vertellen. Maar het is natuurlijk leuk om over je kinderen te praten. Dat is toch leuk? En in die zin denk ik van, is goed. Je kunt dit, staat er boven de weekbrief. En ik reis met je mee. Nou, wij zijn samen op reis gegaan. En we gaan het vanmorgen met elkaar gaan we het beleven. Want wat hij al zei, wat moeder Hoenemis al zei, is dat. Er is zoveel. Er is techniek. Er is muziek. Mensen hebben zich voorbereid. Mensen zijn hier vanmorgen om 7 uur al gekomen. Weet je, en dat beleven, dat voel je. En dat gaan we ook naar de broeders en zusters en ook naar mensen die thuis kijken, willen we ook graag zo met elkaar in verbinding zijn. Dus, goedemorgen gewenst. Zoek een plekje, Mieke. Ja. Zo pak ik de papieren erbij, het draaiboek, het schema. Ja. Het is vandaag ook Moederdag. En ik dacht, dat is een bijzondere dag, Moederdag. Als je een moeder hebt,
Of hebt gehad. Maar ik dacht ook, stel nou dat het je nooit ten deel is gevallen om moeder te worden. Dan kan het best een dag zijn met wat een beetje schuurt. Ik moest zelf aan mijn eigen moeder denken. Al ruim 20 jaar overleden. En ik dacht, ja, jij reist nog altijd met me mee. In gedachten. Is er toch bij? In de voorbereiding kregen wij ook de opdracht, of het verzoek, willen jullie dan ook een weekbrief schrijven voor deze zondag? En toen zijn we na gaan denken van, goh, waar zou dat dan moeten gaan? Nou, een paar kilometer verderop vindt vandaag de generatieontmoeting plaats in Arnhem in het Openluchtmuseum. En Mieke en ik dachten, maar dan is het mooi om over generaties te schrijven. Over verbinding te schrijven. Want dat ligt ons na aan het hart. Dat merkten we wel. We hadden eigenlijk vrijwel direct een onderwerp gevonden wat ons na aan het hart ligt. Waar we allebei een beeld bij hadden, warm van werden. En ook belangrijk vinden. En ja, en wat is dan verbinding? Wat is dan verbinding voor mij? Daar moest ik dan over nadenken. Want anders blijft het zo'n groot begrip, verbinding. Het begint bij mij met dat ik me bewust ben dat ik niet alleen op de wereld ben. Maar dat er ook heel veel anderen zijn waar ik een lijntje mee heb. En ik heb onze grondslag van het genootschap er nog eens bijgepakt. Omdat daar in de tweede alinea al staat. Omdat we geloven dat alle leven uit één oorsprong voortkomt, willen we elk mens als gelijkwaardig zien en steeds weer zoeken naar wat ons verbindt. En nou is dat allemaal niet zo moeilijk. Om je te verhouden tot degene die ongeveer hetzelfde denken, ongeveer een beetje op je lijken. Die niet heel anders zijn. Het wordt natuurlijk pas spannend op het moment dat die ander echt anders is. Anders dan dat jij bent. En dan heb ik, als ik dan voor mezelf spreek, het liefst omring ik mij met collega's die ongeveer hetzelfde zijn als zoals ik ben. En natuurlijk zijn er verschillen, want helemaal identiek ben je natuurlijk nooit. En dan merk ik ook dat het gaat botsen of schuren met de collega's die er heel anders in zitten. Die heel anders naar een situatie kijkt dan dat ik dat doe. En dan is het zoeken naar, maar hoe vinden we elkaar en waar vinden we elkaar? En waar vind je elkaar nou als het spannend wordt? In de weekbrief halen we Dirk de Wachter aan. Een vooraanstaand psychiater uit België. Die laatst in het televisieprogramma zei van, goh, laten we elkaar opzoeken in spannende tijden. Omdat de mens de neiging heeft om zich terug te trekken in hun eigen omgeving. Terwijl het zo verrijkend kan zijn om juist naar die ander te gaan. En het er samen over te hebben waarom het dan spannend is. Omdat je dan ook samen het kan delen. Je ervaring, je gevoel. En dan voel je je misschien ook wel gesteund of gesterkt. En wordt er met je mee gereisd. Met je meegelopen.
op je levenstocht, hè, staat er in deze weekbrief. Vorige week was het meivakantie. En wij waren met het gezin. En Mieke heeft al verklapt. Wij hebben allemaal jongens thuis. Ja, en een vrouw. Ja, maar dat is one of the guys. En een vrouw, ja. En wij waren naar Zuid-Frankrijk en we gingen per trein. Want dat vonden wij relaxed. Relaxter in ieder geval dan met z'n vijven in een auto zitten heel lang. Dus we gingen met de trein, we moesten overstappen in Parijs. Daar hadden we ook een hotel geboekt. En als je in Parijs moet overstappen van het ene station naar het andere station, dan moet je met de metro. En de metro, dat is een perfect vervoerssysteem in Parijs. En wij moesten van noord naar zuid. En dan ga je met de roltrap naar beneden en met de roltrap weer omhoog. En helemaal en lekker in de metro. En op een gegeven moment stapten wij uit de metro. En wij stuitten met z'n allen op een trap. Geen roltrap. Dat betekent dus, we hadden natuurlijk koffers bij ons. Kofferseulen. Nou, onze oudste zoon, die is 14, die is al groter dan ik ben. Dat is dan niet zo moeilijk, maar goed. Ja, dus die kan die koffer wel tillen. Maar de twee jongsten, daar waren de koffers echt te zwaar voor. En we staan bij die trap. En er komt een meneer, komt op ons af. Een donkere meneer, een Parijse meneer. En die wil die koffer pakken. En ik zie onze kinderen naar ons kijken. En zich afvragen, wat gebeurt hier? En wij zeiden, het is goed. Of we lieten blijken, het is goed. Deze meneer wil even helpen. Want we hadden ze natuurlijk ook wel aan de voorkant gewaarschuwd. Let op je spullen. Ja, let op je spullen. Niet met je mobiel in de metro, want je weet nooit wat er gebeurt. Er zijn zakkenrollers, daar werd ook voor gewaarschuwd. Ja, een leuk verhaal, dacht ik. Ik heb het over verbinding gehad. Verbinding met alle mensen. En dan gebeurt mij dit dus. En we hebben daar in het verleden wel eens, mijn vrouw en ik, met elkaar over gehad van, wat geef je onze kinderen nou mee? Alle mensen zijn goed. Ik hoorde zeggen de meeste, ja. Maar ik wil ook niet dat ze met iedereen maar meelopen en vertrouwen. Want dat is ook niet gezond in deze maatschappij. Dat vind ik best ingewikkeld. Maar gelukkig, dit was een hele goede meneer. En in de voorbereiding spraken wij er ook over. Er zijn meer goede mensen dan slechte mensen. En zie je dan ook die kleine liefdedaden van de ander. En daar is een heel mooi lied bij.
wel. En dat vraagt dus van mij goed kijken. Goed kijken naar de ander, naar wat er is, wat de intenties zijn. En niet alleen kijken, het is ook voelen. En dat ook zelf, ook zelf invulling geven. Want het zit hem, dat zou je soms wel eens kunnen denken, het zit hem natuurlijk niet in de spectaculaire dingen. Het kan hem ook zitten in gewoon de hele kleine dingen. Inderdaad, die koffer dragen. Of als je met het openbaar vervoer reist, je medepassagiers, je medereizigers, gewoon gedag zeggen. Als je bij elkaar gaat zitten in de coupé. Ik heb een filmpje bij me van een conducteur. En de conducteur, die doet zijn werk met liefde. Heel veel liefde. Zullen we daarna gaan kijken? Ik begin met een geweldig gevoel. Zodra ik het perron oploop, dan voel ik mij prettig. Want dan kom ik de reizigers tegen waarvoor ik dit werk doe. Dat is mijn ding. Goedemiddag, beste reizigers. Van harte welkom in de Intercity naar Groningen. En graag laat ik u op deze bekoorlijke dinsdag gezondheid, harmonie, succes, vrolijkheid en heel wat zonneschijn op u los. Namens het personeel aan boord wens ik u een prettige reis. Dit wat ik zeg, is als het ware om een zweem van harmonie en vrolijkheid in de trein te doen ontstaan. Want vaak zitten mensen in de trein, lezen, in gedachten verzonken. En als je iets speciaals tegen ze zegt, dan gaan ze even opkijken van hé. En dat is juist de bedoeling van mij. Goedemiddag, vervoersbewijs. Graag, alstublieft. Hallo. Helemaal goed. Dank u. De inspiratie om dit te doen is vanwege de verruwing in de maatschappij. Het is alsof de verruwing terrein wint ten opzichte van het sociale gedeelte. Tegen de verruwing in de maatschappij. En het helpt. Ik weet zeker dat het helpt. Dat als je bij hem in de trein zit, dat je even loskomt van je mobiel. Dat je even kijkt, oh, maar waar zit ik eigenlijk? En met wie zit ik? Met wie ben ik nou op weg? Het brengt vriendelijkheid. En gewoon heerlijk om even naar deze man, naar deze conducteur te kijken. Ja. Hij zorgde voor die verbinding tussen de passagiers. Ik dacht ook, verbindende mensen, die zijn nodig. Ik wil graag verbindend zijn. Bruggen slaan tussen mensen. Dat past ook bij mijn werk. Ik ben jurist, arbeidsjurist. En dan heb je veel met problematiek, met problemen, met gedoe te maken. En de kunst voor mij is altijd om te zorgen dat ofwel het conflict wordt opgelost, ofwel dat er op een goede manier afscheid genomen wordt van elkaar. Waarbij beide partijen kunnen zeggen van goh, het ging niet meer verder, maar we kunnen er nu een streep onder zetten. En ieder weer je eigen weg vervolgen.
verbindende mensen. Ik hoop ook oprecht dat de nieuwe paus in die zin ook verbindend kan werken. Of gaat werken. En natuurlijk weet ik dat de katholieke kerk een standpunt heeft over homo's, lesbiennes. Maar ik hoop van harte dat dat standpunt wordt bijgedraaid. Dat er veel meer zo komt. En volgens mij zijn er al voorzichtige tekenen dat het die kant op gaat. En ook dat de vrouw ook een belangrijkere positie krijgt in de kerk. Nou, dat zal nog misschien wel heel veel tijd nodig hebben. Maar goed, in ons genootschap is het ook pas sinds 34 jaar het geval. Dus ja, het kan. Ik moest ook denken, mooie verbinding. Maar wat doe je nou als de verbinding ineens weg is? Ik vertelde, we hebben 3 kinderen. En je zou denken, bij de derde weet je precies hoe het moet. Nee, want het zijn dus geen klonen. Jammer. Dus ja, het is jammer. Dus wij moeten ze alle 3 hebben ze een andere aanpak nodig. En die derde, onze Olivier, die is 7 jaar. Een dondersteen. Lijkt op zijn vader, zeggen we dan altijd. Ja. En daar hebben wij af en toe wel eens, daar hebben we aardig wat mee te stellen. Zo erg dat dan zetten we hem op zijn kamer en dan zeggen we, je komt pas aan je kamer als je weer rustig bent. En ik merkte een paar weken geleden dat ik de verbinding met hem totaal kwijt was. En op het moment dat ik de verbinding met hem kwijt ben, dan kan ik zeggen, roepen, aardig zijn, boos zijn, maakt allemaal niet uit. En met krachtige hand in zijn kamer weer terugzetten, maakt allemaal niet uit. Het komt niet aan. En wat doe ik dan? Om die verbinding weer te herstellen. Nou, in ieder geval, dat helpt. Afstand nemen. Hem even in zijn sop gaar laten koken. En dan hopen dat er ergens iets bij hem naar boven komt. Dat hij denkt, dit is niet goed. En zo kwam die paar weken geleden, kwam hij weer uit zijn kamer. En had hij een hart geknipt. Een hart. En in dat hart staat van Olivier, sorry papa. En aan de andere kant staat hetzelfde, maar dan sorry met 2 O's, mama. Ik was natuurlijk, ik was niet meer boos. De verbinding was hersteld. Ik doe het weer terug op mijn hart. Of zit het daar? Nou, weet ik. De verbinding was weer hersteld. En ik denk daar nog vaak aan. Als het weer even wringt. Vanmorgen zei hij, ik was vroeg op, hij ook. Hij zei, wil je ontbijtje maken voor je allerliefste kind? En toen zei ik, liefste kind? Nee, ik ben niet lief. Ik ben een beetje ondeugend, ben ik, papa. Ik ben ondeugend. Ik zeg, nee, jij bent een heel lief kind. En af en toe ben je boos. Net zoals ik. Ik ben een liefdevol mens. Maar af en toe is het even iets minder zichtbaar. Ja. En dan is het fijn, denk ik, dat er mensen zijn die dat tegen je zeggen, die met je meereizen. En tegen je zegt, je kan het. Elkaar groot maken. Kijk eens om je heen. Kijk eens om je heen.
om je heen, kijk eens om je heen. Jij bent niet alleen, je bent echt niet alleen. Zoveel dieren die hier leven, al dat moois is ons gegeven. Dat is toch heel bijzonder, noem je dat nou geen wonder? Kijk eens om je heen, kijk eens om je heen. Jij bent niet alleen, je bent echt niet alleen. Zoveel mensen om je heen, maar zoals jij is er niet één. Dat is toch heel bijzonder, ja dat noem ik nou een wonder. Mooi gezongen. Mieke, wil jij verder gaan? Dat is wel heel erg mooi wat er net gezongen werd, hè? Kijk eens om je heen. En jij bent niet alleen. Maar ik kan me voorstellen dat als je thuis zit en je zit in je eentje, want dat kan, je zit in je eentje, of je voelt je alleen, dat je denkt van ja, dat is nogal wat. En het is wel bijzonder dat er zo eentje is dat als er allemaal mensen zouden zijn als ik, dan zou het een hele saaie, dat zou heel saai zijn. En ook een beetje creatief en een beetje chaotisch. Met heel veel dingen, want ik ben altijd met heel veel dingen pak. Maar weet je, het is juist goed dat iedereen zo verschillend is. En dan schuurt het, nu zei dat, dan schuurt het en dan denk je bij jezelf, nou maar. Ik denk altijd, dan bel ik maar weer eens op, omdat er iets niet lukt of omdat er iets niet gaat. Omdat mijn display het niet doet na 5 weken, bijvoorbeeld. En dan probeer je wel een beetje aardig te blijven en aardig te doen, maar dat is niet zo. Maar als er dan staat van, ik reis met je mee. Ik moest eraan denken van, het is zo belangrijk dat je voor elkaar zo, en dat zeg je dan, oprechte belangstelling hebt. Dat je naar elkaar luistert. En dan kijkt u me aan en u kijkt thuis en dan denk je bij jezelf, ja, oprechte belangstelling. Niet zomaar eventjes van, als je als je in de metro in San Francisco zit, dan tikken ze je aan en dan zeggen ze, where do you come from? En dan zeg je, uit Nederland. I'm from Holland. Oh, ik heb ook nog wel een familie in Denemarken of daar. Dus dan denk je van, nee, oprechte belangstelling zo voor elkaar hebben. En ik moest eraan denken, vorige week zaterdag stond ik bij een supermarkt. En ik had 2 boodschapjes, ik moest nog even bananen hebben en kwark. En ik stond daar en ik wilde even afrekenen. En mijn pinpas deed het niet. Denk je gelijk, nou ik heb toch wel voldoende, ja ik heb voldoende op mijn bankrekening. Nou, zei de cashier, weet je wat, het kan ook aan mijn kassa liggen, ga even bij de andere. Deed hij het ook niet. Ik had maar 2 boodschappen. Zegt er ineens een mevrouw, een jonge vrouw met een heel klein kindje, die zegt, zal ik het voor je, hoeveel moet je betalen? Ik zeg, nou, 2,45. Ik had niet een hele mand vol hoor, maar 2,45. Oh, zei ze, ik betaal wel voor je. Ik zeg, nou weet je, dan stuur ik je wel even een tikkie, moet je maar even afspreken. Nee, zegt ze, nee joh, we willen toch wat voor elkaar over hebben. En ik dacht, ik zei dankjewel, ook even op mijn hart gesproken. Ik dacht, dankjewel. Weet je, en aan de hand dacht ik, bleek dat de Rabobank, die had storing. Dus het lag niet aan mijn pinpas, maar toch. Maar weet je, zo'n mevrouw die dan even tegen je zegt, ik betaal wel even voor je. Kleine dingen, ja. Weet je, want anders dan zeggen we het in hele grote dingen. Pas geleden stond er in de krant een artikel van Jan Rotmans. En Jan Rotmans is aan het kijken van, er is een veranderde maatschappij in Nederland. En hoe gaan we daarmee om? En die schrijft, er is een soort bovenstroom, is er.
Met allemaal dingen die heel vervelend zijn, als oorlog en geopolitiek en allemaal dingen waarvan je denkt van, waar je je af en toe, dat heeft u misschien ook wel, waarvan je af en toe denkt, waar je je machteloos door voelt, hè? En denkt, hoe moet dat nou? Maar, schrijft hij in datzelfde artikel, er is ook een onderstroom. En in die onderstroom zijn er mensen, en zo wereldwijd zijn er 1 miljard mensen, die ervoor zorgen dat er op het gebied van klimaat, op het gebied van natuur, op het gebied van zorg, op het gebied van onderwijs, dat er gewoon kleine projecten zijn, waar ze soms als vrijwilliger gewoon aan werken. Dat mensen met elkaar een groot stuk land kopen en dat ze daar allerlei dingen gaan verbouwen. En dat je kunt betalen daarvoor en dat je dan groenten of bloemen, dat je daarvan kan krijgen. Zo'n project. Weet u dat er een onderstroom is? Een onderstroom om te kijken van, ik wil in mijn wereld, in de wereld waar ik ben, daar wil ik iets aan doen. En we hebben het over verbinding. In het Openluchtmuseum is op dit moment, zo'n beetje 10:30, is op dit moment komen wel meer dan 100 mensen bij elkaar. Van klein naar groot. Jongeren, jeugdigen, wat ouderen, pensionada's, die komen bij elkaar. En die hebben daar als thema samen geschiedenis schrijven. En dat doen wij ook. Wij schrijven samen geschiedenis. Hier in deze gemeenschap, u thuis, je schrijft met je familie, schrijf je geschiedenis. En ik moest eraan denken, een paar weken geleden hadden wij in Oorfuis, met Paul Pazel, was er een ontmoeting. En dat is op zichzelf, is dat leuk. Want ik zie bij zulke ontmoetingen zie ik mijn familie. En van mijn familie die komt uit Den Haag of uit Zoetermeer. En dan praten we nog weer eens even met elkaar. Weet je, nog eventjes zo leuk. Totdat mijn jongste nichtje ineens zei, oh ja, hé, Mieke, ja, dit jaar word jij ook 70, hè? Net zoals mijn man, hè? Ja, nee, jij wordt ook 70. En ik dacht, oké, ja. Dat word ik ook. Ja, zei ze tegen iedereen. Ze wordt 70. Ze wordt alsof je ineens helemaal zo'n dinosaurus wordt of zo. Ja. Nou, ik dacht, hè? En ik werd er zo'n beetje kriegelig van. Ik dacht van, verdorie, hoe zit dat? En toen ik er naar de hand nog eens wat afstand kon nemen, toen nog eens over na ging denken, toen dacht ik, ja, ik word 70. En ik heb al heel veel herinneringen. Ik heb al heel veel verbindingen met mensen gemaakt. Heel veel. En er waren soms hele fantastische, mooie verbindingen. En er waren soms hele teleurstellende, verdrietige verbindingen. Zij naar mij toe en ik naar hun toe. Maar ik dacht, wat is het al een verrijking dat je met elkaar verbonden voelt. Echt met elkaar verbonden voelt. Niet zomaar, maar dat je denkt, oh ja, dat je nog herinnert. U zei even over uw moeder, hè, van 20 jaar geleden. En dan denk ik ook, ja, ook mijn vader en moeder. En ineens, ik moest denken aan een verhaal over mijn vader en mijn oma. En ineens ontroerde ik daarvan, dat ik dacht, ach, wat hebben zij veel voor elkaar betekend. Wat bijzonder. En dat ik na zoveel jaar nog dat gevoel heb. En weet je kunt hier zitten en je kunt je heel erg blij en gelukkig voelen. Je kunt verdriet hebben, omdat er iemand is overleden. Er kan van alles, kan daar. Maar hoe is je verbinding zo met elkaar? Hoe is dat lijntje? Ede is een garnizoenstad, hè? Geweest. Er zijn heel veel kazernes. En in Ede was het thema de verbinding. Er werden hier verbindingen gelegd. En ik woon in een nieuwbouwwijk in zo'n oud kazerneterrein. En ik kijk uit op oude kazernegebouwen. En er is een heel klein rond raampje is daar.
En daarachter, dat ronde raampje, daar werd een verbinding gelegd met de vijand. Dat was ook een heel geheim kamertje, was dat, begreep ik. Er werd een verbinding gelegd om te kijken, hoe gaat dat dan? Want alles is niet altijd even gewoon. En alles is niet altijd even fantastisch. Maar toch dat je je hand uit wil strekken, of zo. En ook zo wederzijds, hè? En dan zitten we hier in de zaal, dan kijken we hier in de zaal. Maar ook als je thuis bent. Dat je denkt van, oh ja, zo. En dan staat er in deze weebrief, en dat er, als er ingewikkelde dingen zijn, dat er soms handen zijn die je kunnen helpen, die je kunnen ondersteunen. En dan is het goed om even zo'n hand vast te pakken. Maar er zijn ook situaties dat je even op je handen moet gaan zitten. En dat je even niks kan doen. Omdat je het moet laten. En er zit hier een zuster in de zaal, er zit hier iemand in de zaal, die heeft 2 weken geleden, heeft ze genoemd, in deze wereld die zo verbijsterend is het goed dat er handen zijn die je kunnen ondersteunen, die kunnen verbinden. En dat er mensen zijn, op wat voor manier dan ook, die daarvoor kunnen zorgen. Maar in de eerste plaats dat ik er zelf voor zorg. Dat ik zelf die verbinding leg. Dat ik zelf zoek van, goh, en waar de verbinding verstoord is en waar het misschien nog wel weer eens nieuw gemaakt kan worden. Hè, want dat wil je soms. Soms zijn er verbindingen waarvan je denkt, dat moet even niet. Dat is toch ook realiteit? En soms dat je weer je verbinding weer zo eventjes kan vastmaken. Gewoon even zo. Op deze plaats, op dit moment, omringd door deze mensen. We zitten hier in deze zaal. Maar ook als je thuis bent, dat je denkt, op deze plek, op deze plaats, omringd. Misschien zijn er foto's van mensen. Misschien zit je daar alleen of met z'n tweeën. Maar dat je weet van, maar wie ben ik dan? Alsjeblieft. Mooi aangegeven hoor, zuster Hoeneveld, zodat je gewoon goed weet wat je zingt en waarvan je denkt van, ik wil mijn eigen beeld gaan winnen. Dank u wel, dank u wel.
Ik lees u de weekbrief voor. Je kunt dit en ik reis met je mee. Geliefd mens, jij en ik steeds samen op weg. In deze eenvoudige woorden schuilt een diepe en veelzeggende betekenis. Samen op weg zijn betekent meer dan met anderen op reis zijn. Het betekent elkaar werkelijk zien. Elkaar ontmoeten in verhalen en ervaringen, ondanks en dankzij onze verschillen. We zijn immers medereizigers op onze levenstocht. Het vraagt moed om jezelf open te stellen voor de ander en om geraakt te worden zonder meteen een oordeel klaar te hebben. Hierin ligt een gezamenlijke uitdaging en de kans om werkelijk en betekenisvol te verbinden. Deze zondag staat tijdens de generatieontmoeting in het Nederlands Openluchtmuseum te Arnhem die verbinding centraal. Verschillende generaties komen samen. Niet alleen om herinneringen te delen, maar vooral vanwege de ontmoeting en om van elkaar te leren. Juist in het delen van onze verhalen ontstaat begrip, empathie en diep gevoelde verbondenheid. Pas in verbinding met de ander krijgt ons verhaal betekenis. In die wisselwerking kan er soms onverwacht iets nieuws ontstaan. Onze verbondenheid komt voort uit het besef dat alle leven deel uitmaakt van één mysterieus geheel. Een bron van energie, van leven en liefde die aanwezig is in onszelf, in anderen en in alles wat leeft. De realiteit is echter weerbarstig, voelt vaak als wij-zij denken. Psychiater Dirk de Wachter sprak onlangs over de tendens naar individualisme, naar het eigen ikkige bestaan, vooral in periodes van onzekerheid en spanning. En juist dan is het essentieel om actief de verbinding te zoeken, om te investeren in aandacht, in zorgzaamheid, in liefdevolle betrokkenheid bij elkaar. Investeren in verbondenheid levert het meeste rendement op in goede en in slechte tijden. Hoe zorgen we ervoor dat mensen en of generaties niet langs elkaar heen leven, waardoor er onvoldoende oog is voor de ander? Wat is er nodig voor oprechte belangstelling en luisteren naar elkaar? Verbinding maken met de ander begint bij mij. En als jij en ik onze idealen delen, kunnen ons denken, voelen en handelen wederzijdse inspiratie oproepen. Laten we elkaar ruimte geven om te ontdekken, fouten te maken, grenzen te verleggen en opnieuw richting te kiezen. Vertrouwen en bemoediging vormen de basis waarop we samen kunnen bouwen. Dichter Tom van Deel geeft ons een geruststellende gedachte mee als hij zegt dat de weg niet altijd vanzelf wijst. Dat er wegen zijn die zich verliezen in meer of minder doorzichtige zijpaden, in omhoog en omlaag zonder duidelijk doel. Maar er is altijd een weg, want hoe dan ook, hij komt aan, anders was hij er niet. De weg die je samen gaat, kent altijd hobbels en bochten. En soms struikel je of raak je verdwaald. Maar je mag altijd vertrouwen op handen die je weer helpen opstaan. En daardoor hoef je je niet te laten verlammen of tegenhouden. Je bent immers samen op weg. Dus wat kan je gebeuren? De wereld waarin we leven, de wereld waarin we willen leven en waarin we aan onze bestemming willen komen, ontstaat niet vanzelf. Ze vraagt erom telkens opnieuw met elkaar in gesprek te gaan. Laten we de komende periode bewust zoeken naar momenten van verbinding.
naar kansen om elkaar te ontmoeten en aan te moedigen. Laten we elkaar steeds opnieuw zeggen en laten voelen: je kunt dit en ik reis met je mee. Want uiteindelijk zijn we niet alleen ons eigen verhaal, maar vooral het verhaal dat we samen vormgeven. In verbondenheid en met liefdevolle aandacht voor elkaar en voor de wereld om ons heen. En met een hartelijke groet van broeder Hongemis en van mij. Amen. We willen even noemen dat we danken broeder Theo Kiffers voor zijn inbreng in deze brief. We willen wel even noemen. Weet je doet het met elkaar. We doen het ook met elkaar. En zometeen gaan we luisteren naar een heel mooi stuk. Sanctuary gaan we naar luisteren. En ik dacht, er zijn al zoveel woorden zijn er al gezegd en die we hebben gehoord. Maar dat je nog eens een keer bij jezelf nadenkt van, hoe is dat? Laten we de komende periode bewust zoeken naar momenten van verbinding. Naar kansen om elkaar te ontmoeten en aan te moedigen. Gewoon. Thuis. In je familie. In je gezin. Ik hoef het allemaal niet te noemen. Even denken van, en wat ga ik nou de komende periode, wat neem ik me nou voor? Dan kunnen we mooi luisteren.
Als ik in de zaal had gezeten, dan had ik mijn ogen dicht gedaan. En dan had ik nog eens eventjes zo gedacht van, ja, hoe doe ik dat nou de komende week? Weet je? Maar ik stond hier. En dat was een beetje gek als ik mijn ogen dicht... Maar snapt u zo, dat gevoel, dat gaven jullie mij. Zo dat je even weer tot jezelf kon komen. Dat je even kon denken van, oh ja. Ik wil graag een paar woorden uitspreken voor de rondgang. God, bron van kracht en bron van liefde. En dan zijn we zo met elkaar. We hebben het gehad over verbinding zoeken met elkaar, verbinding hebben met elkaar. Verbinding soms verbreken, maar soms ook dat je de verbinding weer wil herstellen. En dan is het goed om daar weer even een moment te hebben om hier te zijn. Om weer een gevoel te hebben van, goh, ik ga weer een nieuwe week ga ik tegemoet. Ik wil weer aan mijn ideaal, in liefde werken, aan een waardige wereld. Daar wil ik weer aan gaan werken. Op een hele concrete manier, op een manier die bij mij past, maar wel vanuit het gevoel. En ik hoef het niet alleen te doen. Er reist iemand met mij mee. Of ik reis met iemand mee. En ik kan het. Amen. Gaat u zitten. Ik doe alvast het voorbereidende werk. En dan mag ik tot u hier in de zaal, maar ook tot u thuis zeggen, u voornemen om een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. En als ik thuis zou zitten, zou ik amen zeggen. Uw voornemen een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Amen. Alsjeblieft. Uw voornemen een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Amen. Uw voornemen een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Uw voornemen een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Amen. Uw voornemen een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Amen. Jou even, ja. Zo, alsjeblieft. Dank je wel. Zo, ja. Nou, dan nodig ik u van harte uit om deel te nemen aan de rondgang.
ten slotte wordt het allerlaatste, gaat het pluskoor zingen You Can Count on Me, maar wil nog even iets meegeven. Het is uit een rede van Robert Kennedy uit 1966. Hij was toen in de Universiteit van Zuid-Afrika, in Kaapstad. En hij heeft iets geschreven wat gaat over idealen en ook over... Moeder Kamerman speelde net over op weg en er is een stroom. Nou, daar schrijft hij over. Iedere keer wanneer iemand opstaat voor een ideaal of in beweging komt om het lot van anderen te verbeteren of vecht tegen onrecht, maakt hij een kleine rimpeling van hoop. En elkaar kruisend uit 1 miljoen verschillende punten van kracht en durf vormen alle rimpelingen samen een stroom, die zelfs de machtigste muren van onderdrukking en weerstand kan neerhalen. Er gaat een stroom, verbinding. Nou, we wensen elkaar een hele goede dag, maar ook een hele goede week toe. Met wat er op uw pad komt deze week. Want dat weet je niet. Sommige dingen weet je, maar wat er op je pad komt. En het pluskoor zingt You Can Count on Me. Zeker. Nou, dank voor de muziek en voor de techniek. Ik heb ervan genoten, Mieke. Ik ook. Ja. Ja. Het was goed zo. Het was goed. Ja, met Ja. z'n tweeën Ja. was het goed. Ja. Ja.